Kijk, laat jullie niet dit doen, hè. Kom dat we zullen dit doen, dan moet ik het niet doen. Dat is iets correct van, hè.
che non sapete se devi vedere fino al paese.
dan maar roep dan. Hoe dit je, waar ik bij je staat op af. Hè? Ja, weer. Gelukkig leven woordjes, omdat je meejaagt. Mag die Heere juist vieren, en nog van je jaren staan. Hoera! Hoera! Mag je het Timmetje? Ik mag je, Linda. Okay, come on. Zeg niet zo, je Linda. Je mag je ook niet snijden. Als kan ik het Roke Rabishi. Mama, ja, dat kan ik vanuit. Dit vang ik nog, zeg je. Maar nee, dit is niet vangen. Oh, de koek. Lekker man. Ja, gooi. Ja, is wel right. Ja, is toe. Wat is er een zakje? Ah, dan is het. Oh, je weet wel wat niet. Dus een beetje altijd aan. Nee, ik pak je wel komen. Wat is kleren? Een blauwe. Een blauwe en oranje. Kom! Kom! Ik zie je, kom! Kom nou. Kom, trek je aan het broekje aan. Zo, kom nou. Niet baie. Gaan opdraaien. Hey, Alben. Jullie hebben ook gemaakt voor je onderrug. Hey, kom. Karika. Poco. Ivan. Gaat op.
binnen. Thank you.